De meeste waljekoeken ben niet vooral bakt. Bij Venema Voerts in Snits hebben ze er een enorme bakmachine voor. 10.000 waljekoeken in een uur komen eruit. Kwaliteit en geen punten eronder, dus een mooie knapperige korst, olie lieke grut, mooie fijne structuur, mooie goede vulling er terug in. Ja, en natuurlijk een lekkere arbeid. En als je het vaske waljekoeken helje willen, dan moet je er wel wat verroeren, liekes hier in Burgum. Maar het kan ik wijzen dat je voor dit hier wel genoeg waljekoeken halen, naar het zien van deze beelden uit Wurm. In het mol zitten Lietse besjes. Na onderzoek blijkt het te gaan om de rijstmeelkever, de riesmolkrobbe. Wij hebben voort contact zocht met de bakker en ja, die schrok ik heel bot. En ik begreep dat hij nou ook wel alle dingen aan het ondernemen is om te zien, nou ja, wat de gevolgen van hem binnen, maar ik waar de oorzaak ligt. Maar deze waljekoeken ben wel goed. Kijk eens mevrouw, alsjeblieft. Goeie avond. Geniet ervan.